zien we dan de ketelleer zo snel. Met vol lucifer. Er staat nog een historisch moment even mij. Dat is Tij Tuithof. Uit Stijl, iedere voorzitter van het keertelgericht. Geef hem een groot applaus, Tij Tuithof. Tij, het keertelgericht bestaat 11 keer 11 jaar, 121 jaar. Proficiat aan mij. Eigenlijk heb je dat aan Venlo te danken, want dat is hier ontstaan. Ja, dat klopt zeer zeker. Dat is in 1883 op Stijl voor de eerste keer opgevuurd. En een van de redenen was dat hij een bank in Venlo de zaak fraudeerd heeft, zodat er op Stijl hier veel werkeloosheid kwam doordat fabrieken op de fles gingen. De mannen toen nog die niks te doen hadden, die troffen zich in een café en die waren er zeer kwaad over. En op een gegeven moment hebben ze gezegd, laten wij het met de vasteloven doen, waar wij ons grammet kunnen houden. En een van die had in Luik zo gezien, wat wij al 11 jaar doen, het Stijler keertelgericht. Dat is dus een volksgericht waar wij zaken rechtzetten die krom zien in de gemeenschap. En het oordeel is dan meestal de ketelen. En daar huurt er dan voor wat. Oké, en we gaan een klein keertelgericht meemaken. Wie hebben we allemaal op de bunt, hè? Boete als vereniging, het bestuur en de Joekskapel staat hier aan de voorkant natuurlijk. Links de grote vorst Lucifer en de kleine vorst Lucifer, die nou laten toezien of alles eerlijk gebeurt. En dan hebben we natuurlijk ook als maagd, bijna nimmer te krijgen op Stijl, maar we hebben er gelukkig nog één gevangen. Daar staat het. En dan de heren rechters. Links staat een openbare aanklager, die klaagt altijd. En in het midden, dat is de man, de officier, die dadelijk tot een vonnis moet komen. Rechts van hem, daar staat een advocaat, Hendige Harry. Die moet proberen die ook nog eens uit de ketel te krijgen, maar dat lukt hem bijna niet. En de allerslimste, die staat aan de rechterkant met de potlood. We hebben nog geen computer. Die schreef alles op, al die kwats, die hij vandaag in de zoekkoel tentoongespreid wordt. We schakelen over naar het keertelgericht van Stijl. Lot gewoon. Zo, beste mensen, ga ik nou eens allemaal lekker zitten, zodat ik als officier van dit Stijler keertelgericht deze zitting voor geopend kan verklaren. Verder zal ik, als je het nodig acht, gebruik maken van ons maag. De vrouwen Justitia, als we er zelf niet meer uitkomen. Onze vorst Lucifer en de jeugdvorst Lucifer zullen alles goed in de gaten houden en zo nodig streng optreden tegen oproerkrijgers. Meneer de openbare aanklager, wat is in het hol van de leeuw op een rol zo? Nog meneer een officier. Op de eerste plaats, ja ik hoorde het ding. Op de eerste plaats wil ik de presentator van dit gewone boetezitting, Tom Doesburg, de kortel in gooien. Omdat hij was maar 10 minuten gehuurd. En niet vanwege die polsbandjes. Maar dat griepen we een andere keer wel. Op de tweede plaats wil ik de persoon pakken die er verantwoordelijk voor is. Dat we nog steeds niet met onze duivelswagen onder de mensen poort door kunnen. Net zoals in 1926. Toen lukte ons dat ook niet. Om hier in Venlo recht te praten wat krom was. Man, zet eens op, we hebben maar 10 minuten. Ja, dat weet ik. Maar nu hebben we geen ketel bij ons om de veroordeelden erin te smieten. Maar misschien kan bij de herbestemming van het gevaarlijke rangeerterrein Peter Vrij de rekening mee houden dat die Remensenpoort gaat hoeiger wordt. Nou, kom eens zijn dat ik ter zake, man. Dat moet je wel zeggen, joh. Dit moet ik allemaal opschrijven. Ja, ik doe mijn best. En daarom kom ik tot de belangrijkste aanklacht van vandaag. Ik wilde de duivels naar voren halen, de wethouder van Groot Venlo. Door Funske van de Tantebed cultuurpaus genoemd. Of was het kunstpaus? Jo van der Velde. Zo. Zit geen meneer Jo van der Velde? Ja, Een van de wethouders van Groot Venlo? ja, dat ben ik. En ik vraag me af wat ik hiermee doen. Ik heb niks op mijn keelstof. Niks. Nou, wie weet wel beter. Door weer beschuldigd. Het vorig jaar in de optocht van de jokers hier in Venlo meegetrokken te hebben
als kunstpaus in een echte kunstmobiel. Wow, daar geef je tekst. En de bewijsstukken. De bewijsstukken, ik heb de bewijsstukken. Hé, als kunstpaus, Jo van der Velde. Laat me eens kijken. Meneer de officier. Dat is een duidelijk bewijs. Maar voordat ik tot een veroordeling kom, wil ik nog eerst een woord geven aan de heer advocaat. Meneer de officier, hij is toch niks mis mee dat hij in de optocht mij trekt als kunstpaus. Tot zien die optochten toch voor, om zich op zijn eigen manier te laten gaan. Ik zie hier niks verkeerd in en vraag dan ook onmiddellijk vrijspraak. Ik kan een heel stuk met mij gaan, meneer de advocaat. Maar misschien is het goed om de aanklager nog eens aan de woord te laten. Gelukkig meneer de officier, want geen leem ik niet doet praten. Daar is inderdaad niks mis mee. Dat hij in Venlo, in de vastelovensoptocht, mij deed als kunstpaus. Maar wie weten dat er geruchten zien dat hij in het jubileumjaar van Oosteiler Duvels mij wil trekken in de optocht van de Noelis in Tegelen. En wel als Vos Lucifer. En dat wil ik voorkomen. En daarom vraag ik, mede namens mijn confrère Pierre, hij moet de ketelen. Moet de ketelen vallen allemaal. Hij moet de ketelen vallen allemaal. Aanvuren. Hij moet de ketelen vallen allemaal. Hij moet de ketelen vallen allemaal. Ho. Niet te vlotte ketelen. Meneer de officier, ding bij het uitspreken van ik vonnis wat de kunstpaus Jo van der Velde nog voor het 11x11 jaar ketelgerecht kan betekenen. Ben een klein beetje mild en spaar hem. Hij heeft misschien met de grote roerganger Jan Schrijen en burgemeester Gert Leers van Maastricht een triootje kunnen vormen en samen een vastelavondsliedje kunnen leren voor het LVK. Dat is niet zo link als ik in die optocht de bloed geven. Precies wel wat er dan kan gebeuren. In zo'n liedje kent ze ook die gevoelens voor kunst en cultuur kwijt. Na dit alles aangehoord te hebben, wil ik bij hoge uitzondering komen tot de lichtere straf. De bootschreuning. En omdat de duivelswagen nog altijd verdere mensen voorstelt, zal dit vonnis weer uitgevoerd vastelovens dinsdag op Stijl op het Museumplein 's morgens om 11 minuten over 11. Duivels, laat hem er niet tussenuit gaan en berg hem zo lang bij de paters op en Stijl in de schuimkelder bij de andere kroonjuwelen. Hij mij verklaar ik die zitting voor gesloten en dan heb ik allemaal weer terug te zien bij ons jubileumketelgerecht op Stijl, hoe dat gerecht ook toestuurt. Vastelovens samen. Ketelgerecht, dankjewel. Goed applaus voor die van Stijl. Tij, heel kort, wanneer is het 11x11 jubileum? Dat is in november, precies te zien 19, 20 en 21 november van dit jaar. Dan is er het grote BCL carnavalstreffen. En tijdens dat treffen, 20 november, is s'avonds om 6 uur dat grote jubileum ketelgerecht op Stijl op het Museumplein. Iedereen is van harte uitgenodigd. Dankjewel, Tij. En omdat iedereen van harte is uitgenodigd, hebben wij de slager van Tegelen. Ik geluif, hier zien ze. Elke Dambacher en Sander Sturbel. Ik geluif. Dan zijn we samen met ons Lucifer, dat net op
al nog te denken. Ik heb toch niks verkeerds gedaan. Ik was toch geen linker. Komt ik nog maar einde hier, de schoonste blijft gewoon. En we wachten op het tijd, we weten het weer nog van. Want ik geloof dat ik een duivel ben, een duivel uit de hel. Met wie je dus op me kop en een spatje bek op wel. Met vastelovend veiligheid, daar lijnen we nu in mee op. Dan zijn ik samen met ons Lucifer, toen ze bleef je op me kop. Want ik geloof dat ik een duivel ben, een duivel uit de hel. Met wie heures op me kop en een zwarte bek op wel. Met vastelovend veiligheid, daar lijnen we nu in mee op. Dan zijn ik samen met ons Lucifer, toen ze bleef je op me kop. Dan zijn ik samen met ons Lucifer, toen ze bleef je op me kop. Elke en Sander, dankjewel. Goeie vasteloven.